verdeel het haar in 6 strengen. De buitenste 2 heb ik losgelaten en ik begin met de middelste 2. Links gaat over rechts. De rechterpluk gaat erover en de linkerpluk gaat eronder en erover. Dan pak je de meeste rechterpluk en die gaat eronder en erover. De meest linkerpluk gaat erover, eronder en erover. Begin met de meest linkerpluk. Die gaat onder alle strengen door. Dan gaat die erover, eronder, erover. Dan de meest rechterpluk, die gaat onder alle strengen door en ook die gaat dan erover, eronder, erover. Ik zet het losse haar en de vlecht samen vast met een invisible bobble. Verdeel het haar in 6 stroken. De bovenste 2 leg ik weg en ik begin met de middelste 4. Begin met de middelste 2. De linker gaat over de rechter. De meeste rechterpluk gaat er overheen en de linkerpluk gaat er onderdoor en eroverheen. Pluk nummer 5 gaat er onderdoor en daaroverheen. Pluk nummer 6 gaat er overheen, er onderdoor en eroverheen. Begin nu met de meest linkerpluk. Die gaat onder alle strengen door. Dan gaat hij er overheen, onderdoor, overheen. De meeste rechterpluk gaat onder alle strengen door en dan gaat hij er weer overheen, onderdoor, overheen.
Aan de andere kant heb ik eenzelfde vlecht gemaakt. Ze gaan samen in één elastiekje. Het elastiekje verberg ik met een sierspeld van Pink Pewter. Bedankt voor het kijken en veel plezier ermee!